Dag Ifrah, we zijn bij jou vandaag in Leeuwarden. Dankjewel. Kun je meer vertellen over jezelf? Ja, dat doe ik graag. Ik ben Afra Abdullah, moeder van 4 kinderen, woon in Leeuwarden. Ben hier als minderjarige asielzoeker gekomen 30 jaar geleden, in 1989. En ja, Leeuwarden is mijn stad, mijn gemeente. Je hebt aan de gemeenteraadverkiezing meegedaan in jouw stad. Wat was je drive? Waarom heb je meegedaan? Ja, ik had geen ambities om politicus te worden. Maar als je een raadslid bent, heb je meer bereik. Hè? Als ambulant hulpverlener kwam ik bij mensen thuis. En wat achter de deuren gebeurt is heel anders dan buiten. Hè? Wat de media zegt en wat er letterlijk allemaal aan de hand is bij mensen thuis. Om die problemen breder aan te pakken, dacht ik, waarom niet? En heel veel mensen die hebben mij aanbevolen en gezegd, goh, zou jij niet mee willen doen, want jij bent daar geschikt voor. Mensen met een migratieachtergrond doen minder vaak aan de verkiezingen. Heb je deze doelgroep kunnen mobiliseren? Heb je ze gemotiveerd? Nou, ik heb een hele brede achterban die mij daarin die kant op geduwd heeft. Mij laten inzien waarom ik juist geschikt ben. Dat ze juist mij wel nodig hebben, iemand zoals mij. Omdat de menselijke kant, de normale mensen zoals ik, moeders die gewone taal, begrijpelijke taal praten, dat missen ze en dat kan ik misschien bijdragen. Hoe was je campagne aangezien dat je niet ervaren was? Ik heb echt het BAD 5 gevoel ervaren. Zo van gewoon doen, je best doen. Meer dan je best kun je niet doen. Ik moet wel zeggen, ik heb hulp gehad van de FNV. Ik weet niet of jullie bekend zijn met de minimumloonactie van de FNV. Om de minimumloon omhoog te krijgen. Dat is jaren niet omhoog gegaan. Die hebben mij echt geholpen. Dat zijn ook een van de eerste dingen die ik iets wil aan gaan doen straks als ik in de raad kom. Verder om terug te komen op jouw vraag. Als je niks durft, dan kom je ook niet verder. Soms moet je gewoon risico's nemen. En ik voel me genoeg ondersteund om die risico te aanvaarden. Wie hebben jou gesteund allemaal? Heel veel vrouwen, moeders. Ik ben bij die doelgroep heel erg bij betrokken. Ik ben zelf ook moeder. De FNV dus, de actiegroep, die heeft mij ondersteund. Mensen uit mijn wijk. Ik ben jaren bezig als vrijwilliger. Ik kan nooit stilzitten, ook als ik geen baan heb. Ik heb altijd nevenfuncties. Of het nou landelijk is bij IFSAN of bij VAROS. Een andere vraag is genoeg diversiteit in je stad? Vrouwen, mannen, jong, oud, mensen met migratieachtergrond. Dat zijn ook een van de prioriteiten om ervaringsdeskundigen overal in te zetten. Om de overheid toegankelijker te maken. Bijvoorbeeld sociale wijkteams, dat er meer tijdens het beleid maken of tijdens het uitvoeren van beleid om ervaringsdeskundigen bij te betrekken. Want immers, beide kanten hebben daar profijt van. Voor de hulpverlener wordt het makkelijker om gelijk in de diepte te gaan met de hulpvrager. En de hulpvrager heeft gelijk een beetje vertrouwen en dan kan hij ook hulp op maat krijgen. Want zo'n ervaringsdeskundige helpt om die band te versterken, om veel meer andere manier van aanpak te laten zien. Bijvoorbeeld iemand die schulden heeft. En dat is bij buitenlands of Nederlands zit heel veel taboe op. Maar als er iemand die dat heeft meegemaakt en met jou meegaat, het hoeft maar 1 of 2 eerste gesprekken te zijn, dat biedt toch perspectief. Dat geeft gemak, vertrouwen en het is een win-win situatie voor beide kanten. Dit is natuurlijk een persoonlijke verhaal voor je en voor je achterban. Kan je dat uitleggen, wat dat betekent voor je? Nou, ik wil ze allereerst hartelijk danken. Iedereen die mij heeft geholpen, wil ik heel graag bedanken. En
Ik krijg gewoon meer vertrouwen om door te gaan zoals ik bezig was. Om gewoon mezelf te blijven. Daar ligt vooral mijn kracht. Om gewoon omsingeld door die achterban van me, door die mensen die mij geholpen hebben. Want het was ook voor hun ook campagne. Iedereen wou dat heel graag, gunde mij. Ik denk dat dat mijn succesverhaal is. Omdat ze heel graag wilde iemand die zij zich in herkennen in de raad zit. Ja. En heel veel hebben gestemd op mij als persoon en niet zozeer op de PvdA. Ook als ze teleurstelling hadden, dachten ze, nou, we geven nog eens een kans. En ik zei, ja, ik wil de imago van de PvdA oppoetsen en ja, weer een kans krijgen.